Hey, what's Gucci? Het is je panna, Steve Vechten. En super tof dat jij weer kijkt naar deze nieuwe video. Vandaag gaan we het weer hebben over hoe weet jij of de jongen je leuk vindt. Want ik vroeg op Instagram. Instagram is steve.vechten_official. Gaan we even volgen, dankjewel. Wow. Oké, dus ik vroeg op Instagram van... Hey, wat voor jongens meiden video moet ik weer maken? En jullie zeiden allemaal... Hoe weet je of een jongen je leuk vindt? Maar ja, ik dacht van... Ja, maar die video heb ik al best vaak gemaakt, maar... Oké, ik heb nog wel wat meer tips. Dus ik ga die video maken, want ik heb er zin in. Ik hoop jij ook. En kijk jongens, ik heb eigenlijk... Eindelijk heb ik mijn merchandise. Het is een panda, want ja... Panda gang. Oké, dus... link staat in de beschrijving. De eerste link is merchandise, dus als je wat wil halen... Je hebt veel meer... Het zijn veel meer leuke dingen. Dus als je wat wil halen, dan... Ja... Mag dat altijd van mij. Oké, maar ja, dat support je maar gewoon mee. Eindstand, link staat in de beschrijving. En nu gaan we het hebben over hoe weet je of een jongen je leuk vindt. Ben je nieuw, zorg er zeker voor dat je abonneert. Dan kan je beneden. Druk op het belletje, ben je altijd up-to-date als ik een nieuwe video maak. Want dat is, oh, dat is ook leuk op zich. Ja, ik weet niet wat ik met mijn haar heb gedaan vandaag. Maar ja, het is ook op zich wel een keertje leuk. Oh, het is 12 uur, maar ik was 10 uur wakker of zo. En dat is voor mij net. Want het is zondag. En ja, ik moet gewoon rustig aan doen op zondag. Ik altijd. Ik weet niet waarom, maar ik wil de laatste tijd altijd lekker ruiken. Dat is gewoon een tik geworden voor mij. Als ik mezelf niet lekker ruik, dan word ik chagrijnig. Oké, dus op nummer 1 staat als een jongen je leuk vindt. Dat is als hij heel veel te vertellen heeft. Dus stel, jij praat met hem op WhatsApp en jij vindt hem ook wel een beetje leuk. Alleen, hij gaat echt alles vertellen over zijn hele dag. Kijk, sommige jongens doen dat niet. Want ja, zoals ik wil juist als ik een meisje leuk vind dat ik dat een meisje naar mij gaat vragen. En dan ga ik pas vertellen, want ik ben een beetje, soms wil ik een beetje mysterieus overkomen. Want dat is dan, weet je, in de beginfase moet je als jongen een beetje mysterieus overkomen. Want ja, dan ben je vet smooth. een jongen die gaat heel veel vertellen. Dus meestal vraag jij van, hoe is je dag? En dan zegt hij wel leuk. Maar als hij in het begin leuk vindt, gaat hij echt alle dingen wat goed was, waar hij een beetje mee kan flexen van, yeah, dit heb ik gedaan. Dat gaat hij allemaal zeggen. Als een jongen je leuk vindt, gaat hij heel erg indruk op je maken. Oké, nummer 2 is als hij geïnteresseerd in je is. Oké, dus wat ik zei, een jongen die vertelt heel veel natuurlijk als hij je leuk vindt. Dan probeert hij jou eigenlijk de hele tijd te appen. Maar stel, oké, dus je wil weten of een jongen je leuk vindt. Dan moet je kijken of hij heel veel naar je vraagt. Want stel hij vraagt heel veel dingen aan je, dan vindt hij je sowieso leuk. Want hij wil dan gewoon meer dingen over je weten. En dan is gewoon boom, klik, klaar. Je moet gewoon een fix move gooien en je hebt hem. Dan is hij van jou. Het is echt zo. Is echt. Maar oké, dus ja. Dus ja, als een jongen je leuk vindt, dan gaat hij heel veel naar je vragen. Gewoon heel, hij is gewoon heel geïnteresseerd. En ik heb geen voorbeelden echt, maar ja, hij is gewoon geïnteresseerd. Ja, hij wil gewoon alles van je weten. Hij wil weten waar je werkt. Natuurlijk hoe oud je bent. Natuurlijk wanneer je jarig bent. Hij wil gewoon alles van je weten. Alles. Oké, ik kon deze video niet echt uit mijn woorden. Dus ik had al dat ik een beetje moe ben. Maar zorg je daarvoor. Wat jongens meestal doen als je een beetje in het begin flow hebt, dan zegt een jongen tegen je live it. Waarom? Oké, live it is zo van, dan kan je gewoon tegen vrienden zeggen, gewoon van, is goed live it. Snap je? Dus als een jongen je echt leuk vindt en hij wil gewoon, ja, een beetje naar de next level toe, gewoon het echt, het liefde, de liefde kant op. Dan zegt hij meestal van, oh, dan zeg jij van, ik ga dit doen. Dan zegt hij, oh, is goed live it. En dan denk jij van, oh, oké, dankjewel. Oeh, hij noemt mij live it. Dus als hij je live it noemt, ja man, dan ben je op de goede weg. Live it is gewoon zo'n makkelijk woord. Gewoon, want het is niet... Stel, als je meteen schatje zegt of zo, is meteen zo van... schatje. Maar als je gewoon live it zegt, is het gewoon van... Ja, live it. Is goed live it. Weet je, dat is gewoon een beetje zo van... Ja, oké. Dus dat kan nog, dat is gewoon nog smooth. Oké, stel, je praat met een jongen, maar je praat... Hoi, mot jongen! Dankjewel. Oké, dus stel, je praat met een jongen. Je vindt hem leuk. Maar je weet het niet zeker of hij je leuk vindt. Probeer hem dan een keertje of zo een beetje te gaan negeren op WhatsApp. Als je heel veel praat met hem op WhatsApp. En dan post je iets op Snapchat of zo. Iets wat je alleen naar hem stuurt. Hoeft geen naakfoto of zo, rustig. Maar ik bedoel gewoon, weet ik veel, je gaat iets doen of zo. En dan zit hij bij, oh, ik ga dit doen. En dan moet je even kijken of hij gaat reageren daarover. Oh, wat leuk dat je dat gaat doen. Want als hij dat doet, als hij contact zoekt met jou elke keer weer als je een beetje negeert. Dan wil hij gewoon dat je bij hem blijft. Dus dan zorgt hij er wel voor. Dan zorgt hij ervoor dat hij je op elke plek, een beetje op Instagram, een beetje overal, een berichtje stuurt. En dan weet je zeker dat hij je leuk vindt. Liefdesadviezen van je boy. Yo, wow.
Ik weet niet of mijn adviezen goed zijn. Laat achter een reactie als ooit een advies van mij hebt geholpen. Want ja, daar ben ik gewoon benieuwd naar. Heel erg. Om te zien of een jongen je leuk vindt, kan ook zijn als hij heel grappig doet. Als hij de hele tijd grappig probeert te zijn, dan vindt hij je eigenlijk ook wel leuk. Want hij wil gewoon indruk op je maken en een jongen wil gewoon grappig gevonden worden als hij, hoe zeg je dat, je leuk vindt. Dus stel, hij probeert heel veel grappen te maken, zoals wat ik altijd zei was. Iets van, hoe heet het, pratende vis. En dan zegt zij, weet ik niet, en dan zei ik, babbeljauw. En dan, zulke dingen. Hij gaat gewoon een beetje raar doen, hij doet gewoon anders. Maar als hij grappig probeert te doen, ja. Dan vindt hij jou wel leuk. Oké, dat waren mijn tips voor deze keer. Ik heb een paar dingen wat ik nog wil zeggen. Album van mij is bijna klaar. Dus, represent. Ha, Steven. Ha, Groningen. Komt eraan. Voor de rest, vond je deze video leuk? Zorg er zeker voor dat je like. Ben je nieuw? Zorg er zeker voor dat je abonneert. Ik probeer weer mee te gaan uploaden. Ik ga weer focussen op YouTube. Sorry dat ik de laatste tijd niet zo heb gedaan. Ik was een beetje niet mezelf. En voor de rest, volg me op Instagram, volg me op Snapchat. Snapchat is fcsteven, Instagram is steven.vechter_official. En dan zie ik jou met je leuke koppie. Ik denk woensdag weer, nou sowieso woensdag. En misschien al wel eerder, want ik heb heel veel inspiratie. Dus ik ga heel veel video's maken. En ik ben bezig met een soort verhuizing. Gewoon met een soort, ik bedoel, ik ben gewoon bezig met een verhuizing. Dus als je wilt dat ik dat ook gewoon ga filmen, laat het even achter in de reacties. En dan zie ik jou met je supermooie knappe hoofd. Volgende keer weer bij een nieuwe video. Bye.